Dames en heren, ik mag wel zeggen dat ik bijzonder verheugd ben door de zeer waardevolle onderscheiding die inderdaad van echt goud is. En niet het algemeen klatergoud wat men omgehangen kreeg op menige carnavalszitting. In ieder geval heel hartelijk dank en ik zou zeggen namens de nieuwe bisschop van Remun, de Heer zij met u. Maasbracht heeft 8000 inwoners. Daar hoort Sint-Joost ook bij, Maasbracht-Beek en Maasbracht. Die worden allemaal, de post komt gewoon aan dus in zakken, wordt in straten gegooid. En zodra dat alles ingestraat is, gaan de jongens achter elkaar zetten in de nummers van de bestelling hoe de huizen liggen dus. De mensen die hier zitten, zijn het ook bestellers? Ja, dat zijn allemaal bestellers. Ja. Buiten hun, dit zijn allemaal dus die door de post zijn aangesteld. Is Pierre Knoops een grappige besteller? Ja, hij is wel een grappige besteller, ja. Maar ja, 's morgens vroeg is men niet zo grappig, hè? Nee. Dat is prachtig, die is net zo gammel als de regering in België. Nee, maar dan moet ik zeggen, dat is niet een verwijt, maar ik zeg dat bijzonder sympathiek. Omdat ik weet dat België en Nederland, die hebben een goede samenwerking op allerlei gebieden. Ook dit jaar hebben ze het weer bijzonder samen goed gedaan. Nederland heeft geen olie en België heeft geen regering. Die vinden zich altijd. Ik wil vanmiddag gruwelen met Wil. In verband dat ik dus naar Genk moet vandaag. Met die grote onderscheiding. Dus mijn collega Evers is al aan vanmiddag gedaan worden. Ja, dat is goed, Knoops. Dat is goed. Dat is goed. Maar ja, het is natuurlijk altijd verschillend. Hè. Het weer houdt soms ook wel het werken een beetje op. Hè. Als het nou slecht weer, regen en zo, dan moet je een beetje voorzichtig zijn dat de boel niet al te nat wordt en zo. Dan houdt het wel natuurlijk iets langer op. Mooi. Ja, kom hier. Ja. Is wat op z'n druk? Alles goed, wie is het met de kleine? Ja, goed, hè. Drank? Ja, de Noordse is de drank, maar het gaat toch weer. Gisteren nog vanmiddag naar België? Ja. Die Toos met? Ja, als de kleine niet is hier krank is. Ja, laat weet gewoon, man. Dat wordt zo. Zeg, Geen nee. ja, centengebrek, hè? Oh. Maken ze een bonte avond. Nou, zullen ze een keer gaat versieren. Ja. Ik bel gewoon eens op. Zeg, succes, hè, jong? Ja, hoi, hè? Ja. Ik ben in verband met een Ollie Kooiboy extra met de fiets naar België gekomen. En toevallig was ik met de burgemeester een rondwandeling aan het maken. Toen liep er door de gemeente Genkie, prachtige stad overigens, kusten nog meurt aan gespaard. En op een gegeven moment zei de burgemeester, ik zie hem daarachter, gaat, zei er. Ja, ik zeg, nooit gaat zeg, ik zie een oogget. Wat zou dat nou eigenlijk zien? Ja, zegt de wethouder, ik weet het nog niet. Zegt er, ik zie een oogget, ik weet nog niet wat het is. Die zag dat ook, omdat de burgemeester dat ook zag. En ik zeg, wat zou dat nou? Ja, ik weet het, zei de burgemeester, want Genk is ook een grote stad en dus wie het af. Maar beweegt het ook, zegt er, beweegt het ook? Nee, ik zeg, er beweegt niks. Oh, zegt er, dan is het in de gemeenteambtenaar. Is er veel verschil tussen de huisvader Pierre Knoops en de man die we in de buurt zien staan? Ja, ik dacht dat er toch wel een ook bewust enig verschil moet zijn. Ja. Kijk, als je thuis bent, dan dacht ik toch dat één ding voornaam is, dat je gezamenlijk probeert een goed gezin te zijn. En wat ik dus bij de PTT doe, dat is dus een van mijn hoofdbronnen van inkomen, waar wij dus ons gezin op gebouwd hebben. En wat ik daarnaast doe als buurtreter, dat acht ik belangrijk voor
een bijdrage te leveren in de Limburgse cultuur. En ik zit dus nog als gemeenteraadslid vertegenwoordigd. En ik dacht juist in die combinatie met de PTT, omdat je dus geregeld tussen de mensen komt. En je probeert ergens daar toch bepaalde dingen te toetsen in je eigen gemeenschap, die dan een goede uitwerking kunnen hebben in de gemeenschap. Vandaar dat ik dus als gemeenteraadslid tracht op deze manier daar een bijdrage in te leveren. Mooi. Morgen. Ja, is het druk? Nee. Er waren nog niet heugels, hè? Nee, maar dat is een goede kapel. Toevallig de direct die ken ik persoonlijk. Daar heb ik nog meer op het conservatorium gezeten. Als dakdekker. En ja, ik voel mij persoonlijk ontzettend gelukkig dat ik dus die kans heb, dus als mens, iets meer te zijn als gewoon meesloffen in de maatschappij. Postbode is eigenlijk niet zo'n hoogstaand beroep, laat ik het zo zeggen. Het is wel voornaam, maar het is niet zo'n hoogstaand beroep. Maar daarnaast kun je dus toch nog iets meer doen als maar gewoon die brieven in die bus stoppen. Buiten de post is de heer Knoops buurtredner. Die andere heren die hebben dus ook bezigheden in activiteitensport. Bijvoorbeeld de heer Hilkes. Meneer Hilkes is de meneer met de pijp. Hij komt uit Wessem, de meneer met de pijp daar die daar zit. Hij is een trompetist. Dus het is eigenlijk een carnavalesk postkantoor. Nou ja, carnaval. Ja. Het is prettig werken hier, daarom niet. Allemaal goed. Goed gemutst. Ja. Ja, dat gebeurt wel eens dat ik er helemaal geen zin in heb om weg te gaan. Dan zit je gezellig thuis met het gezin bij de televisie, je zit aan tafel nog te eten. Maar ja, dan moet je weg, hè. Ja. De plicht roept elders en dan, dan neem je afscheid en dan ga je naar huis. Dan ga je dus weg. Onderweg dan begint die situatie al enigszins te veranderen. En als je er eenmaal bent, dan denk ik, wat zijn er nou toch allemaal mensen die nou thuis zitten met hun benen op tafel, die nergens naartoe gaan. Ik begrijp hoe ze de avond omkrijgen. Mooi! Zo, dames en heren, ik moet zeggen dat het mij bijzonder verheugt vanavond in dit zeer selecte gezelschap te zijn. En ik zie de burgemeester hiervoor zitten, zeer nette man, ik ken hem al langer. Ik weet nog goed toen hij nog werkte. Ik heb toevallig een hele rondrit gemaakt vanmiddag met de burgemeester. En toen zegt hij nog tegen mij, Pierre, dan moet je zien wat Os een grote gemeente is. Je moet minstens 3 dagen rijden met een auto, dan ben je nog niet overal geweest. Ja, ik zeg, zulke auto heb ik ook eens een keer gehad. Oh, ze zijn ook van de gemeente zeker. Hoe vindt u zelf de humor van uw man? Ik bedoel, als u het in de zaal ziet en zoals u hem thuis kent, is daar verschil in? Oh ja, dat vind ik toch wel een groot verschil. In de zaal. God, als ik zie dat de mensen zo hartelijk doet lachen, nou vind ik geweldig. Maar thuis is hij eigenlijk een heel andere mens. Hoe? Oh ja, heel rustig en stil. Ja, hoe moet ik het eigenlijk zeggen? Ja, echt precies het tegenovergestelde. Dus als je zo 's avonds in de zaal is. Persoonlijk vind ik dat natuurlijk bijzonder prettig als je enorm veel succes hebt. Maar het meest bevredigt mij het feit dat je die honderden mensen je kunt laten lachen.
a superstitious fella, buddy. Well, it's me. Ja? Ja? Prima. Daar? Zeg, hoe heet de president? Jansen? Ja, Wim van Tun. Wim van Tun moet je zeggen. Oh, Wim van Tun. Dat is veel leuker. Wim Jansen heet, maar wij zeggen Dat altijd is een Wim. aannemer, hè? Ja? Zit de burgemeester ook bij? Ja? Geloof wel, hè? De burgemeester is er toch ook? En de wethouder. Ja, ook. Wethouder, En burgemeester. dan hebben ze hier nog een pastoor of een dominee of zo. Alle twee. Alle twee. Ik heb vanmorgen al een hele rondrit gemaakt met de burgemeester. Ik zie hem daar zitten. De heer zei met u. En... ja. Hij zit zich daar kapot te lachen, de burgemeester. Maar ja, daar heeft hij ook alle reden voor. Die heeft een goed salaris. Maar... Het is een echte Limburger. Pierre, we hebben een groot artiest in u gezien. Wij zijn heel erg blij dat u hier bij de blauwe striekjes hebt op willen treden. Wij zijn, of wij weten, laat ik het goed zeggen, wij weten dat u nog verder moet. U moet nog optreden achter Maastricht in IJsden. Nou, in totaal ben ik wel zo'n 250 avonden per jaar onderweg. Dus het zij voor het optreden of vergaderingen of besprekingen. En dan de nodige keren 's middags nog. Hè. Dus ja, er is wel wat in te doen. Wacht, dus daar ik met de burgemeester van Edo, een hele nette mens, want ik kan hem al jaren. Ik weet goed wie er nog werkt, maar... ja... De heer zei met u. En, nee, dan was ik toevallig met de burgemeester aan het wandelen dagen met de wethouder. En we liepen nog eens drieën hier door Ezen. Ik zeg, burgemeester, ik zeg, wat is dat daarachter? Ik zeg, ik zie een loket. Ja, zegt de burgemeester, ik zie een loket zitten met Ezen, zo al geworden waren. Ik zeg, ja, zegt de wethouder, ik zie een loket zitten, want Ezen is ook al geworden waren. Die zei het ook als de burgemeester, dat zei het. En ik zei, burgemeester, wat zou dat dan eigenlijk zijn? Ja, wij zeggen, beweegt je dan? Beweegt je dan? Nee, ik zeg, dat beweegt niks. Oh, zegt dan is het een van de gemeente. Persoonlijk heb ik er wel eens over nagedacht en ik heb dus ook wel verschillende keren een aanbod gehad om dus via een of ander artiestenbureau beroeps te gaan worden. Maar ik vind het toch wel een beetje te zwak om daar zomaar in te stappen. Ik heb nou een vaste baan en ik doe dat ook werk ontzettend graag. En ik zou dus, nee, voor helemaal beroeps te gaan worden, dat zou ik niet willen doen. Mijn zus die is zo smal, als ze op een tientje gaat zitten, hou je nog 9,95 over. En die heeft 3 jaar verkering gehad met een landmeter van het kadaster. Later heeft ze die verkering afgemaakt. Ik zeg, hoe kun je nou zoiets doen om iemand met zo'n betrekking? Ik heb die verkering afgemaakt met die landmeter, zegt ze, die kerel die kende geen grenzen. Nee, maar nu heb ik wel gezien, nu gaan ze wel in Ezen, gaan ze ook de ambtenaren trimmen op het gemeentehuis. Dan zitten die s'morgens allemaal bijeen, rustig wie gewoonlijk. En dan gaat het op en neer en op en neer en dan weer het andere oog. Maar dames en heren, ik wil het niet zo heel erg lang maken. Nee, want ik zeg ook de president, ik ken hem persoonlijk ook, Wim van Tun. En ja, die heb ik het vorig jaar nog een hond verkocht en een goeie. Ja, ik denk niet, ga je weg, was een hele aparte hond. Die hond zei, kom je hier? Of kom je niet? Zulke hond was dat dan. Ja, en dan kwam die. Of die kwam niet, maar die luisterde nog altijd. Nee, want Wim van Tun die ging daar dikwijls mee op jacht. Die jaagt ontzettend graag, hè, achter het personeel. En toen was de burgemeester met een hondje op jacht. En het wist een hondje van tevoren. Als de burgemeester schoot, dan ging de hondje achter een boom, zo de rest keerde niks. Keer gedaan. En toen was er het les met een hondje op jacht en er stond geen boom. Hij had zich weer een nieuwe hond moeten kopen. Maar ja. Want toevallig mijn buurman, die woont neven mij. En
En die kwamen de vorige week bij mij, zonnebullen, zeiden zonnebullen. Zo, ja, nog dikker. Ik zeg, kerel, wat heb je? Ja, dat heeft me gisteren een bier gestoken. Ik zeg, vroeger heb me gewoon een bier gestoken. Zeg, een plekje mam ik dat pleistertje op. Ik zeg, en was het over. Ja, dat heeft die vader zo aan niet met de schub kapot gegooid. Ja, nee, want ik zit toevallig zelf ook in de gemeenteraad. Ik was dus daar kwam ik hier een deken. Toevallig van gang tegen een deken. Dat is nog een hele fijne mens, hij vriendje niet of niks. Dat is nog een hele goeie. Er is ook nog een hele nette pastoor hier in Valbuurt. Die heeft nog geen verkering of niks. Ja. Want ik zeg met een deken, dat is toch gewerkt wat geeft hoor. Ik zeg, dus liever dat vroeger op een ezel moeten rijden. Ik zeg, en het was de grote baas. Zeg, en hier zijn nog maar knechtje en geriedel in een slevel naar mij. Ik zeg, als liever die vroeger op een ezel moeten rijden. Zeg, en het was de grote baas. Ik zeg, nu bent nog maar knechtje en u riedel in een slevel naar mij. Ja, zei meneer pastoor, ik zou ook wel op een ezel willen rijden. Maar die zitten allemaal in de gemeenteraad. Ik zal eerst een keer het refrein voorzingen en dan gaan we dan verder met de coupletten. Het refrein dat gaat namelijk zo. Wij gaan naar Amsterdam. Wij gaan naar Amsterdam. Kijk, dat is het refrein, dat is heel makkelijk. Zullen we het een keer samen oefenen, gaan we dan verder met de coupletten. Daar gaan we. Wij gaan naar Amsterdam. Wij gaan naar Amsterdam. Kent u het refrein allemaal? Dan wens ik u een goede reis. Jongen, dat is smerig beest. Toch de gelijk goed gezet. Goed, mensen, ik moet zeggen dat ik in deze moderne tijd, dat zien wat hier allemaal een techniek rondduikt, dat is toch fantastisch, maar dat komt zo in deze tijd met nimmer onderhouden. De vorige week die hebben gelezen dat we een gsm moeten kopen. Iedereen heeft zo'n ding en ik heb gaan, heeft zo'n ding gezegd, wat moest doen met een gsm? Hebben we dat ding gekocht, nog goedkoop, maar ja, het is groot wie een naap, neem s'nachts met naar bed. Vorige week, midden in de nacht, ging dat ding af. Dus ik schravel over mij her, ik pak dat ding van het nachtkastje op. Ik zeg, en... Ja, ik zeg, meneer, luister, u bent helemaal verkeerd verbonden. U moet de marine opbellen en de helder. U bent nog verkeerd, dus ik gooi dat ding weer op. Zegt de vrouw, wat was het? Als een idioot is, later bel. Ja, ik zeg, dan bel je er nu nog op of de kust nu veilig was. Maar ja... Nee, de ben ik een paar jaar running geweest. Dat is ook begrijpelijk, want de minste niet roet gaat, ik kom nergens. En dan ik moet zeggen, dat gezelschap hier, dat ziet er fantastisch uit. Dat is net de bloembollenvel. Hier en daar een kaal plek. En een paar bieden orkest hebben ook het last van zo'n regen, geloof ik niet. Nee, ik vind het zo schoon, maar... Ik zeg in deze, mijn buurman, daar zou er niet, als ze naar zuster gaat, zit er gewoon niks met. Ik zeg, je moest er met gaan, dat zit allemaal net te lui. Ja, zit er, ik durf niet en de vrouw wil het niet hebben. Ik zeg, luister, dan moest je ook niet laten over-emanciperen. Zeg, ik moest ook laten zien dat ze kerel was. Ik zeg, je moest eens een voes maken of schuppen ze per zungen ze voor ons te bouwen of dringen ze per gardinen voor de moer af. Als ik kort word, hingen ze maar direct op. Dus ik zei, ik kom met naar zuster. Ik zeg, en nu heb ik dat geregeld. Die is morgen gezet. Ik ben de keer gegaan, vuur op het rood, gediend om de moer afgedroogd, steurlings de bouwen is op. Die zegt, wie reageert je, de vrouw? Weet ik niet, zeg ik, maar ik was nog hoe zeggen. Nee, ik moet zeggen, ik heb altijd heen naar Limburg, want ik heb bij Puurske gewerkt, op het ministerie van Economische Zaken in Den Haag. Daar heb ik in Puurske gewerkt. Als elektricien. En
Ja, ik moest al die kapotte TRL-buizen vervangen. Weet je wat, daar werken ze wel met kunstlicht. En er zijn te veel dingen die kan ik een dagelijks verdragen. En dan heb ik die kapotte TRL-buizen, die heb ik allemaal bewaard. En dan ben ik die nu in België aan het verkopen. In Maasmechelen. Die mensen zijn er hartstikke blij met. Die zeggen ook, vandaag zijn die nog prima. Dat is ook door de... Nee, maar nu heb ik het geluk dat ik nog eens links en rechts kom. En toen was ik toevallig de vorige week moest ik in Amsterdam optreden, in het Lido. En toen liep ik daar s'avonds nog over het Leidseplein, zo er nog een blinde mensen boeten en een uur 11 s'avonds. Ja, ik denk dat is gewoon een arme duivel als er in Limburg waren, hadden ze me lang binnengepakt. Maar ja, die wist ook niet dat het al zo laat wordt, dus ik denk, gooi hem nog een euro en dan hoort er net nog een lollige dag. Dan gooi ik een euro, dan wil ik toevallig neven in de hoort. En dan wil ik hem oprapen, houdt er hem zelf wel in een oor gelaten. Ik zeg, meneer, volgens mij bent u toch niet helemaal blind? Nee, dat klopt, zegt er. Ik ben zijn plaatsvervanger. Ik zeg, waar is die blinde meneer dan? Nou, die is naar de bioscoop. Maar goed, dat... Nee, ik moet zeggen, je zuster... Ik zeg en zuster, het zijn toch allemaal fantastische mensen. Want ook zo'n prins wie zo'n Albertjachter, dat wordt ze nog zo gaat uit. Zo'n missionaris. En ja, ik kan hem lang, maar hij heeft ook eens metgedaan aan in zuster aan dat grote toneel, weet je wel, bij de kerk van Karel Fiddeliers, daar had hij nog bus opgespeeld, hè, joh. Een ambassadeur, daar. Sinds die is toch enorm populair ook, want nu overal waar ik kom, nu de prinses, moet er een handtekening uitdelen. Zo populair, ik heb me dus een eigen bemerkt gezien, daar was er ook een halve minuut bezig met een handtekening, weet je nog. Die mens wil er geen, maar dat... Ja. Maar ik moet zeggen, het is een fantastische prins en ook sportief, want ik heb me een paar jaar geleden nog eens ontmoet in Duindijk met paardrijden, weet je nog. Waar ze zich die schoon helemaal vast het maken, gooitjes met een zalenperuk. Hij heeft er nou 3 rondjes met gelopen. Er was het paard kapot. Maar in ieder geval, ja. Nee, maar ik vind het nu zo schoon, want ik zeg al, overal komen ze allemaal lui tegen en het zijn allemaal eigenlijk fantastische mensen ook, want die komen zelf hoe de gezin, hoe de gebeurt uit Limburg, we houden 17 kinderen. Ja, zo'n ooier werd zijn ooier waar, weet je, dat pik je ieder jaar. En als het een ooier waren, nee, die mijn vader hetzelfde. Ja, hier zit nog zo'n ooier waar. Een beetje de snavel kapot, maar doe niet aan, maar... Nee, want ik weet dat toevallig ook met de buurman, die is soms ook weken van de kooi af. En dan heeft er nog zo'n man van de jaar of 6, ik moet zeggen, heel slim kerel. Ik ben nog ook niet bang, hoor niet, want als hij een week weg is, de vorige week kwam er weer terug, had er een week in Pruisens gewerkt. En toen kwam er terug en dan mocht hij klein, die mocht dan altijd bij mam slapen als papa er niet is. En toen kwam er terug en zei dat hij in mijn kloes, dus nou, moest maar nemen naar mam herkomen, want papa is nu zelf thuis. En papa en mam die hebben dus nou in de oorlog en dat is gevaarlijk, daar kon ze beter niet bij zijn. Maar ja, ik zeg, je slim kerel, ik ben niet bang. Midden in de nacht kruipt er toch van zijn duister slaapkamer aan. In een duister bij papa en mam de slaapkamer op. Zit je keurig bij mam op het nachtkastje even in bed. De oorlog was voorbij en die man die trekt het leeg en om te kijken hoe het front lag. En zit er dat man op dat nachtkastje. Het is nu toch gekomen, papa zo gezegd dat ze nou niet moest komen op mijn oorlog. Wie lang zit ze op dat nachtkastje? Dat man half een uur een oorlog, zeg maar. Ja.
Maar ja, ik zeg, ieder dialect heeft zijn charme. En het is dus zo, we horen vandaag allerlei dialecten, Kirchhoys en Vindroys en Horsters dialect. En een beetje Midden-Limburgs en daarom vind ik het prachtig om hier te zien. Ik heb gezegd, het is pas een jaar geweest. En de eerste televisie-uitzending in Limburg van een zitting. En daarom heb ik gedacht, u allemaal één consumptie aan te bieden van mij persoonlijk. Normaal doe ik dat nooit, maar het aantal mensen luidt ook enigszins toe. Ik heb het ook nog met prins Albert besproken, want hij zou direct, dat is toch niet nodig, zetten dat hoofd toch gaan niet. Ik zeg, dan laat maar. En, nee, maar anders zou ik dat geen gedaan. Dus we houden het bij de goede bedoelingen en dan zou ik zeggen, maak er een schone vasteloving van Allah. Dank je wel. Dat is.